Het aankomende klassieke blok laat zien hoe veelzijdig muziek is en hoe breed de muzikale interesse van Rens. Je gaat luisteren naar Sonata in G-mineur van Johann Sebastian Bach. Een solo van Rens begeleid door het orgel vanaf het koorbalkon. Het is een typisch barokmuziekstuk met meerdere delen en complexe melodieën. Bach heeft een enorme invloed gehad op de muziekgeschiedenis en stond bekend om zijn ongelooflijke muzikale structuur. En hij kwam uit een enorme muzikale familie. Laat je verrassen.